veel ervaring. Als ik naar u toe kom en ik vraag, zou u me dit kunnen leren of wijzen? Zou u open voor staan? Ik sta voor zulke. Kijk, de kennis die ik heb opgedaan in al die jaren, wil ik teruggeven. Okay. Ja? Wil ik terug. Ik ben niet iemand, er komen veel, behalve stagiaires, er komen veel mensen die hun scripties moeten maken. Ja? Van de universiteit, van FHR, van dit, van middelbare scholen. Weet je, die een scriptie moeten maken over hoe werkt Lincoln. Ja. Ik sta open. Ja, ik geef ze alle informatie. Ja, net als wat ik zei, ik wil teruggeven aan de, want dit alles heb ik van de gemeenschap gehad. Ja, ik zie een maatlint hier. Kunt u erover vertellen? Een maatlijn, dat is één van mijn attributen. Want zonder een maatlijn kan je geen maten opnemen. Je kan ook opnemen met hoe je dat ding, wat de aannemers gebruiken, die metselaars en zo, die timmermannen. Hoe heet het van? Die rolmaat. Rolmaat. Kan ook. Maar wij gebruiken een maatlijn om maten op te nemen. Zie je niet, het is geen nieuwe. Het is al gebruikt. Ja, natuurlijk door de winkel. Maar bij maatkleding is het belangrijk dat je die maten van die persoon opneemt, zodat bij het knippen, dan weet je, wat zijn de maten. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.